Nou Thijs, ik ga jou die dingen maken, maar ik weet niet of het gaat, wat het gaat worden omdat het hol is van onder. Kijk, je ziet hier dat dit hol is en je legt het op het bed neer en dan is het hol, hè. En dan kan hij aan de onderkant niet in de lucht printen. Dit is met support ondersteuning de blauwe. Dan zet de support uit, want anders kan je je Lego ding niet mooi printen. En slice hem weer. En dan heeft hij een holling, zie je? Nou ja, ik probeer het te printen, maar anders gaat het gewoon niet, hè? Eigenlijk had het ertussenin hier dicht aan moeten zijn. En dit heb je ergens uitgeknipt en dat heb je hier aangeplakt. En die is minder diep dan die is dieper. En ik zit hier op de eerste laag van de print. En als ik daar naartoe ga en ik ga naar de tweede laag, dan is het nog niet. Derde, vierde laag, en dan is het nog niet. Vijfde laag begint hij pas. Dus na 5 lagen, ik weet niet wat per laag hier een Cura is, begint hij pas dat rondje te maken. Maar ja, we zullen het zien. En dan ja, kijk wel, hè.